Dat ze in Schaarsberg kunnen voetballen, dat weten we natuurlijk al heel erg lang. 2 roemruchte namen uit het verleden, RKONS en Colonia. En al sinds dik 20 jaar samen in de fusieclub VV Schaarsberg. Daar gaan we vanavond een kijkje nemen. VV Schaarsberg, hier komen we. Danny Vogelzang is assistent-trainer van het eerste van VV Schaarsberg, het vlaggenschip, zeg maar, sportief gezien. Wat zijn de ambities voor VV Schaarsberg dit seizoen? Nou, dit seizoen zijn onze ambities handhaven. Alles wat meer is meegenomen. Maar wij zijn met een heel jong team zijn we weer aan de slag. En nou goed, handhaven is ons motto, is ons doel. Maar alles wat meer is meegenomen. Want we spelen nu tweede klas. Wij spelen nu tweede klas, ja. Oké. En nou ja, je hebt hier een prachtige accommodatie natuurlijk qua voetbalvereniging. Hoe zit het met publieke belangstelling? Als jullie voetballen, dan staat het hier langs het veld vol? Ja, als wij thuiswedstrijd spelen, dan hebben wij het ook behoorlijk wat publiek aanwezig. Ja, dat klopt. Ja. Ja. Het is natuurlijk VV Schaarsberg een fusieclub, vroeger RKONS, Colonia. Speelt dat nog een rol bij spelende leden of zijn die is dat inmiddels verjaard min of meer bij de jeugd? Nou ja, goed, ik denk toch wel dat dat min of meer verjaard is. Ik moet wel erbij zeggen, ik ben een jongen uit Brunsum, ik ben van BSV Limburgia afkomstig, dus ik heb dat eigenlijk niet zo meegemaakt. Maar zo ik het nu zie, speelt dat geen rol meer. En is het gewoon echt VV Schaarsberg. Ja. Hey, veel amateurclubs die hebben natuurlijk hoge ambities. Halen spelers her en der weg om die prestaties op te drijven. Hoe zit het met die, ik hoor je zeggen handhaven, is het plan dit jaar. Dus ik schat in dat jullie niet zo actief zijn op de transfermarkt. Nee, dat is een goede inschatting. Wij doen het met name nu met eigen jeugd. Ook jongens wat hier in het verleden bij Schaarsberg gespeeld hebben, er zijn er een aantal van teruggekomen. Dus ja, wat dat betreft zetten wij toch wel in op eigen jeugd. Daar waar een positie niet ingevuld kan worden doordat we die spelers niet in huis hebben, die worden daar wel aangetrokken. Ja. En dat is ook gebeurd. En daar heb je je netwerk voor? Ja, daar hebben we ons netwerk voor, dat klopt. Okay. Ja. Hey, heel veel succes dit seizoen en ook veel plezier ermee. Hartstikke bedankt. Frank Kremers hier naast me, die gaat over het damesvoetbal. Want ook op het gebied van damesvoetbal staat VVV Schaarsberg haar mannetje. Wat een leuke woordspeling weer. Frank Kremers, doe eens over het eerste van de vrouwlu, zal ik maar zeggen. En dat gaat gezwind? Dat gaat goed. We hebben een heel erg jong team bij de vrouwen 1. Met een hoop talent, inderdaad, jeugdige, talentvolle speelsters die destijds in de MO20, dat is 2 jaar geleden, landelijke divisie kampioen zijn geworden. Dus daar zit echt talent in. Vorig jaar klassebehoud in de eerste klasse met een team wat zeg maar, nog geen 20 jaar oud was gemiddeld. Dat was een pittig jaar, omdat ze toch merkt dat de overgang, en zeker met zo'n jong team, wat ik zeg, onder de 20 jaar, dat je echt dames gewoon voetballen. Ja, dat is wel pittig, met name ook het fysieke aspect daarin. Dit jaar hebben we het geluk dat we een mooie mix hebben van speelsters die nu zijn gekomen. Van bijvoorbeeld Bekkerveld, die ervaring hebben, die echt ervaring hebben op hoog niveau. En hopelijk gaat ook dat mix van dat talent wat vooral hij en die ervaring wat die speelsters metnemen, komend jaar ook ervoor zorgen dat we echt mooi kunnen medrijden in die eerste klasse. En ja, de bal is rond, hè, dus wij weten hopelijk in voor meer gaan. Maar we willen met name nu echt gewoon benutten dat die jonge spelers ook gewoon leren van die ervaring van die speelsters die hier komen. Dus we hopen dat het een mooi jaar tegen moeten zijn, een mooi seizoen toe moeten zijn. Ja. Ik geloof, er zullen nauwelijks nog voetbalverenigingen zien zonder een damesafdeling. Wie belangrijk is dat voor VV Schaarsberg en wie groeit?
Ja, het is superbelangrijk. Doe juist dat immer meer meisjes te gaan kiezen om te gaan voetballen. Vroeger was er dan eigenlijk alleen maar, en ik weet dat van mijn eigen dochter, hè, die voetbalt die inmiddels ook. Vroeger was er dan eigenlijk altijd in een gemengd team aan het voetballen. Omdat de aantallen er gewoon niet voor waren. En ook clubs daar niet echt op in zaten. En nu merk je nu dat groeit echt. Voor Schaasberg sowieso is een tak. Hoe we van nu ook elke keer proberen de verbinding te leggen met de jongere speelsters. Ook echt willen gaan boeren aan een lijn, zeg maar, vanaf een jaar of 13 of 15 naar senioren elftallen toe. Dat ze echt gewoon volledige damesteams hebben. En nu merk ze ook, als dames daar op een gegeven moment aan gewend zijn om dat te voetballen, dat het ook uitdaagt om daarop te voetballen. En de kwaliteit wordt immer beter. Ja. Dus nu is het ook hier in de omgeving immer meer clubs die toch op prestatief niveau, dus op hoger niveau, damesteams hebben voetballen. Dus ja, het is wel echt een ontwikkeling die is ingezet en die is dus groeien. Tot slot, eerste klasse, dat is natuurlijk behoorlijk. Hè? Ja. Waar zit hij zo in de buurt de concurrentie? Nou, dit jaar nog meer dan vorig jaar. HBS, ook eerste klasse, zit bij ons in de competitie. Keer, DVC, zit bij ons in de competitie. FSG, Sittard, zit bij ons in de competitie. Dus ja, dat zijn allemaal clubs die hier in de regio voor ons in de competitie dadelijk ook directe concurrenten zijn. Ja. En hoe merk je dat ook natuurlijk aan du komt immer in een kleine groepje hoe speelsters zich in bewegen. En daar merk je dat natuurlijk ook heel erg aan. De concurrentie die wordt immer groter. En dan zit Vrij natuurlijk ook nog in een grensgebied. Die is ook zoiets dat bijvoorbeeld in Alemania ook, daar hebben we ook al dikke speelsters nog hier gehaald. En ook dat is natuurlijk wat trek. Dat is gewoon zo. Ja. Ja. Hey Frank, ik zou zeggen veel succes met de dames en voor komen nog wel eens langs als er een kampioensfeestje te vieren is. Doch dat. Je zit vannacht uitgenodigd. Dank je. Sonny Buddy, dat is een man met een belangrijke rol bij VV Schaasberg, want hij is speler, maar hij is ook ad interim penningmeester. Dus de man, daar had hij invloed. Sonny, wie moet ik dich plaatsen als voetballer? Hele werken, minder kwaliteit. En ik speel op het tweede elftal, maar dat is vooral heel werken en voor de inzet. Maar dat wordt dan nog, moet ik hier erbij zeggen. Ja, maar de best rechts bij Gaaf of links Boete-Oom? Nee, Boete-Oom vrij vlot. Nee, ik ben centraal hingeren. Wissel de spits oppakken is mijn taak en naar de goede kleur spelen. Dat is had ik mijn werk gedaan. Ja. Dus. En er zijn geen tegenstanders van dich die voor een revalidatiecentrum moeten opzoeken? Laten we het net hopen. Ik kan ze net maar nog gebeld in ieder geval. Oké. Hey, maar dat is wel heel erg opmerkelijk. De voetbals en de bestuurslid, sterker nog. Penningmeester, dat is nogal gek voor zo'n verein. Nou, kijk, weet je, dat is een beetje ook nooit geboren. Ook. We zijn, met alle respect, hartstikke op zoek naar dingen die mijn plaats kunnen invullen. Maar ik doe het met alle liefde. Kijk, ik was het 2-3 jaar de accommodatie gedaan, het veldbeheer. En dat vind ik eigenlijk de allerleukste taak, maar goed. Met een hele belangrijke 2 maanden op de Hingelgronk met Leo Sporn, die wat de volledige administratie deed. En met Martijn Manders, die is accountant, dus ik ken dat ook heel erg goed. En ik dan alleen de overview met die mannen in samenspraak en met Ruud natuurlijk. Ja, dan proberen we er wat van te maken. En ik ga ook net alle know-how, dat durf ik ook eerlijk te zeggen, maar met de lui die de kennis in het begin hand verzamelt, dan probeer ik wel overwogen beslissingen te nemen. Ja, dat gewoon. Ja, nou, dat lijkt me nog wel goed. Want wie is de financiële positie van VV Schaasberg? Goed, althans absoluut geen schuldenvrij. Dus daar mogen we ook de vorige besturen veel bedanken. Hè. Dus voor immer gewoon fatsoenlijk geld op de bankrekening staan. Ook nog een spaarrekening die er fatsoenlijk uitziet. Met z'n als immer financiële uitdagingen, moeten we eerlijk in zien. Alleen, we zijn er althans naar mijn weten heel erg goed voor. Oké. Hey, en dan zou ik tenslotte nog even willen weten, de voetbals, dat is natuurlijk op zich net zo apart, maar de pakt zich dan ook zo'n functie als bestuurslid en dan zelfs als penningmeester. Op die leeftijd, waar kunt die ambitie vandaan? Jouw vraag, ik zou er hier antwoord op willen geven, maar ik ken wel een beetje de loop van de functies een beetje vertellen. Ik ben gekomen van ons TSV, dat was
Drutsing, 12 Drutsing, Viesing in ieder geval. En ja, we hadden best een hechte vriendengroep en die ziet hij opgebouwd met de jongens die van der Scheet. En die jongens die hij het toernooi de Street Hockey Cup. En ja, door iets fleuten, dan nog gaat methelpen, dan vond hij ook nog boarding soccer, door iets scheidsrechters veel geregeld. En toen de toenmalige bestuurslid Wim Smit, de zogen toen qua kwaliteit publiek bij mij zitten. En heb ik toen gevraagd om in het bestuur te komen. Ook in het voorgaande bestuur had ik nog dingetjes gedaan. En de drijfveer, weet ik niet eigenlijk. Ik vind het gewoon erg leuk en nog lu helpen. En God, mijn leeftijd, ik ben met nu eens misschien dat ik er nog gaat jong voor ben. Dat durf ik ook eerlijk wel aan te geven. Maar ik ga er heel erg veel plezier in. Ik stop er veel energie in, maar ik ga er meer energie uit. Dat is vooralsnog. Voorzitter van VV Schaarsberg is Rudy Bonny. De voorzittershamer, dat is niet iets waar veel mensen tuk op zijn. Hoe hebben ze jou zo gek gekregen? Dat is eigenlijk gekomen door het vorige bestuur, was eigenlijk aftredende. En hadden eigenlijk geen vervanger, hadden ook meermaals een oproep gedaan of er mensen bereid waren om dat op zich te nemen. Uiteindelijk zijn we met een groep vrijwilligers commissies gestart. En bij die commissies hebben we uiteindelijk gezegd van oké, als we een aftreden, misschien is het toch wel tijd om wij als commissie dat over te nemen. En toen zijn we met een enthousiast groepje begonnen. Ja. Nou ja, en dat doen jullie volgens mij hartstikke goed. Want VV Schaarsberg is toch een behoorlijk bekende vereniging, een grote vereniging en een vereniging met een sympathieke uitstraling. Of ben ik nou wat te veel aan het vleien? Nee, op zich, het is wel mooi om te horen, maar het is ook wel zo. Het is een grote vereniging, we hebben ongeveer tussen de 750 en 800 leden. We hebben een grote jeugdafdeling, onze senior- en damesafdeling is behoorlijk te noemen. En in de vereniging, je ziet de sporthal zit hier aan vast, dus ook de handbal, alles maakt gebruik van VV Schaarsberg. Dus dat is mooi om te zien, er is altijd iets te beleven. Ja. Je moet wel verenigingsman zijn, wil je jouw functie kunnen invullen. Terwijl je hebt in je jeugd zelfs nog geworsteld, begreep ik. En je bent niet echt een diehard voetbalbeest. Nee, dat is eigenlijk gekomen, vroeger uit familiebanden bij het worstelen begonnen, bij Simpson. En uiteindelijk op mijn 19e, op mijn 16e opgehoord met worstelen en op mijn 19e verder gegaan als voetballer. Nog op het eerste van Corrie Valm gespeeld, vroeger in de tweede en eerste klasse. En uiteindelijk op latere leeftijd bij de veteranen van VV Schaarsberg begonnen. Ja, en als je dan kinderen krijgt, mijn zoontje, nu inmiddels 20, speelt hier op het eerste, maar ook begonnen als mini-F. En daar eigenlijk het trainerschap opgepakt. En dat 15 jaar met plezier gedaan. En uiteindelijk stopt dat omdat hij naar de senioren gaat. En dan wil je tijd op een andere manier invullen. En dat is voorzitter geworden. Ja. Nou ja, goed. Verenigingen, het verenigingsleven zit natuurlijk te springen om gasten zoals jij die dat doen. Want het is niet even een hobbytje wat je 2 uur per week kunt doen als je zo'n grote club moet besturen. Wat is jouw oproep naar mensen die nu zitten te kijken en denken, och ja, in zo'n vereniging, dat is misschien toch best wel leuk om eens een handje toe te steken? Ja, in principe, kijk, iedere vereniging loopt tegenwoordig tegen de vrijwilligers aan. Hè. Die worden steeds schaarser. En wij hebben de insteek van, al heb je een uurtje per week, wij hebben altijd wel iets te doen. Ook al is het maar een uurtje voor de socials te vullen of weet ik wat, van thuis uit, kan altijd. Ja, we zijn gewoon op zoek, ook wij, om deze vereniging draaiend te houden, op vrijwilligers. En één geluk hebben we in de jeugd, de trainers, alle vrijwilligers. Ja, dan hebben we voor ieder jeugdteam hebben we minimaal 2 trainers. En we proberen dat in de vereniging, om het hele verenigingsleven te dragen, heb je er meer nodig. En hopelijk kan dit helpen dat mensen zich aanbieden. Ja, oké. Tot slot, Rudy. We zitten nu aan het begin van de competitie. Wanneer is de voorzitter van VV Schaarsberg tevreden volgend jaar mei, juni? Als we ons handhaven. We hebben de insteek gemaakt. Kijk, jarenlang heeft Schaarsberg tussen de eerste en tweede klasse gependeld. We hebben nu gezegd, oké, we gaan de jeugd een kans geven. Vandaar ook veel jeugdspelers van eigen vereniging nu op het eerste.
En daar gaan we mee verder. Dus de doelstelling blijft handhaven tweede klasse. Nou ja, dat moet lukken met dit team. En van daaruit gaan we kijken dat we de jeugd kunnen inbouwen. We hebben een goede jeugd. En dan hopelijk weer eens een stap naar de eerste klasse. Maar wel met een jeugdig team, wat merendeel, eigenlijk 70-80% van onze eigen vereniging is. Het eerste, natuurlijk, vlaggenschip, dat begrijp ik. En ten aanzien van de jeugd en de dames bijvoorbeeld en de senioren? Ja, de jeugd. Of de veteranen moet ik zeggen. Als je over jeugd praat, dan is voor ons het belangrijkste dat ze zich doorontwikkelen naar 1. We hebben spelers op tweede die 15 jaar zijn op het moment voetballen. Dus op zich is dat een hele goede ontwikkeling. Bij de dames hebben we ook ingestoken met Annika. Een ervaren trainster, veel meegemaakt in het profvoetbal. Om daar ook de meiden en dames naar een hoger niveau te krijgen. En wat betreft ja, de veteranen en de 35 plus, die mogen we niet vergeten. Maar ja, die zijn inmiddels uitgevoerd. Die kunnen we natuurlijk niet meer op het eerste en de dames inzetten. Maar toch leuk dat zij de vrijdagavonden ja, op hun eigen manier invullen met voetbal nog. Ik heb zelf ook nog daar in zo'n team gevoetbald. Ja, dat is gewoon hartstikke leuk. Ja, want gezelligheid is toch een belangrijke factor. Hè? Ja. Prestaties is belangrijk, maar het moet wel gezellig blijven. Juist. We hebben ja, ook voor onze leden organiseren we avonden. We proberen toch dat verenigingsleven weer op gang te krijgen. Ik zeg niet dat het weg is, maar ja, bij veel verenigingen kampen ze toch met ja, weer dat verenigingsleven op gang te krijgen. En daar zijn we nu mee bezig aan de achterkant om dat naast het voetbal weer op de been te krijgen. Ik wens je er alle succes mee, dankjewel. Dankjewel. Iris en Britt die voetballen bij de dames, dat lijkt me nogal duidelijk. En die zitten bij het elftal onder 17. Ja. En Iris en Britt, waarom voetbal? Ja, leuke sport, lekker veel bewegen en competitie. Ja. Een beetje strijd met de andere teams hier in de regio. Geïnspireerd door Lieke Martens of zo? Nee, toch opa. Oké, je opa is voetbalgek en die zei, ga jij ook maar voetballen? Ja, mijn opa heeft ook altijd hoog gevoetbald en toen ging ik een keertje met mijn broertje mee trainen en het leek me wel een leuke sport. Oké. En jullie gaan dan kampioen worden of hoe moet ik dat zien? Ja, dat is eigenlijk wel de bedoeling voor dit jaar, om kampioen te gaan worden met het elftal. Ja, want jullie zijn ook zo goed. Ja, we zijn wel goed, ja. Ja? Wat spelen we? We spelen nu eerste klasse, maar het doel is terug hoofdklasse in te gaan voetballen. En wat is jouw plek in het elftal? Ik speel centraal verdediger. Oké. En jij? Centrale middenvelder. Oké, dus zij speelt jou de balletjes toe Ja. en jij speelt de spits aan en dan wordt het goal. Ja. Zo ongeveer is de bedoeling, hè? Ja. Hey, jullie zijn zwaar aan het trainen. Ik zou zeggen, keep it up, hè? En veel succes, dankjewel. Dankjewel.